In het ergste is de voedingsmiddelen, waarop we het meest vertrouwen, kunnen onze gezondheid langzaam, maar zeker ondermijnen, vooral na onze 60e. Wat ik vandaag ga onthullen, kan uw leven of dat van iemand van wie u houdt redden. Ik ben al meer dan 20 jaar geriater, en ik heb honderden ouderen in de spoedeisende hulp zien komen, met ernstige vergiftigingen, ernstige spijsverteringsproblemen, en zelfs onomkeerbare neurologische aandoeningen. Alles door een simpele fout, de verkeerde voedingsmiddelen in de koelkast bewaren. U denkt misschien, maar dokter, de koelkast bewaart toch voedsel? Ja, maar sommige voedingsmiddelen veranderen in waarheidsbomen wanneer ze onjuist worden gekoeld. Anna de Vries, 76 jaar, gepensioneerde uit Amsterdam, kookte graag voor haar kleinkinderen. Elke maandag bereidde ze een grote hoeveelheid aardappelen en bewaarde ze die in de koelkast om ze gedurende de week te gebruiken. Het was praktisch voordelig, en ze dacht dat ze gezond bezig was. Gedurende 3 maanden volgde ze deze routine religieus, totdat ze op een donderdag, na het eten van aardappelpuree, die 4 dagen in de koelkast had gestaan, hevige misselijkheid, braken en ondraaglijke buikpijn kreeg. De familie bracht haar haastig naar het ziekenhuis. De diagnose was schokkend: solaninevergiftiging, een giftige stof die ontstaat wanneer aardappelen lange tijd onjuist worden bewaard bij lage temperaturen. Anna lag 5 dagen in het ziekenhuis, verloor 7 kilo en ontwikkelde een chronische gastritis, die haar tot op de dag van vandaag parten speelt. Ze had zich nooit kunnen voorstellen dat haar geconserveerde aardappelen in de koelkast een gevaarlijke neurotoxine produceerden. Aardappelen beginnen wanneer ze langer dan 2 of 3 dagen worden gekoeld, hun zetmeel om te zetten in suikers. Dit proces bevordert de vorming van solanine, vooral als de aardappelen kleine spruiten of groene gedeelten hebben. Voor ons ouder wordende lichaam, met een algevoeliger spijsverteringsstelsel en een lever met een verminderd ontgiftingsvermogen, kan deze stof leiden tot gastro-intestinale problemen en ernstige neurologische afwijkingen. Solanine wordt niet door koken vernietigd en hoopt zich op in het lichaam. Regeer met 1 als u ook wel eens gekookte aardappelen meerdere dagen in de koelkast bewaart. Als u hierdoor bent verrast, wacht dan tot u hoort wat er gebeurde met Jan de Boer, 70 jaar, gepensioneerde chauffeur uit Rotterdam. Jan had de gewoonte om rijpe tomaten te kopen en ze onmiddellijk in de koelkast te bewaren, denkend dat ze zo langer zouden meegaan. Hij maakte graag zelfgemaakte tomatensaus en hield altijd een voorraad tomaten in de groentelade. Wat Jan niet wist, was dat hij de perfecte omgeving creëerde voor iets verschrikkelijks. Na 2 weken regelmatig deze gekoelde tomaten te hebben gegeten, begon Jan vreemde symptomen te vertonen: extreme vermoeidheid, verwardheid, gewrichtspijn en een huidirritatie die niet wilde genezen. Zijn vrouw, bezorgd, bracht hem naar de dokter. Na een reeks onderzoeken ontdekten ze dat Jan drastisch verlaagde lycopene-fos had en tekenen vertoonde van algemene chronische ontsteking. Wat er gebeurde was dit: wanneer wij rijpe tomaten in de koelkast bewaren, vooral gedurende lange tijd, verliezen ze tot 80% van het lycopene, een essentiële antioxidant voor onze cardiovasculaire en neurologische gezondheid. Bovendien kan onjuiste koeling de groei van microscopische schimmels bevorderen, die mycotoxinen produceren. Voor mensen boven de 60 met een van nature zwakker immuunsysteem, kan deze constante blootstelling chronische ontstekingsprocessen veroorzaken en de gezondheid ernstig aantasten. Jan moest een behandeling van 6 maanden ondergaan om de schade te herstellen. Tomaten moeten op kamertemperatuur worden bewaard en snel worden gegeten als ze rijp zijn. Als u ze moet bewaren, bewaar dan alleen de groene tomaten in de koelkast en haal ze 2 dagen voor consumptie eruit. Maar het verhaal dat mij het meest heeft gemarkeerd, was dat van mevrouw Bakker, 6 jaar, gepensioneerde lerares uit Utrecht. Carmen was een gecontroleerde diabetica
en volgde haar niet strikt. Ze had de gewoonte om op zondag eieren te koken en ze in de koelkast te bewaren, om ze door de week bij het ontbijt te eten. Ze vond het een praktische manier om haar gezonde routine te behouden, zonder dagelijkse moeite. Gedurende 4 maanden hield Carmen deze gewoonte vol. De eieren bleven tot 6 dagen in de koelkast, en ze at ze koud of lichtjes opgewarmd. Op een donderdagochtend, na het eten van 2 eieren die 5 dagen in de koelkast hadden gestaan, werd Carmen onwel. Eerst was het hevige diarree, daarna hoge koorts, braken en een zwakte die haar bedlegerig maakte. De familie alarmeerde de ambulance en Carmen werd in ernstige toestand opgenomen. De diagnose was Salmonella enterica, een bacterie die zich snel vermenigvuldigt in slecht geconserveerde gekookte eieren. Voor diabetici zoals Carmen kan een dergelijke infectie dodelijk zijn, omdat het immuunsysteem alles aangetast. Carmen lag 17 dagen op de intensieve care, ontwikkelde een sepsis en kwam er bijna niet meer levend vanaf. Toen ze eindelijk herstelde, legden de artsen uit dat gekookte eieren niet langer dan 2 dagen in de koelkast mogen blijven, en zelfs dan moeten ze voor consumptie bij hoge temperaturen worden opgewarmd. Het spijsverteringsstelsel van mensen boven de 60 produceert minder maagzuur, wat onze natuurlijke capaciteit om gevaarlijke bacteriën te elimineren vermindert. Carmen vermijdt nu gekookte opgeslagen eieren en bereidt ze altijd vers. Ze zegt dat ze nooit meer de verschrikking wil meemaken die ze heeft doorgemaakt. Ziet u het patroon? Deel deze video met iemand die deze essentiële informatie moet weten. De artsen ontdekten dat Antonio een mycotoxine en neurotoxine vergiftiging had opgelopen door slecht bewaarde paddenstoelen. Deze stoffen vallen het zenuwstelsel direct aan en kunnen permanente schade veroorzaken, vooral in hersenen die al tientallen jaren aan natuurlijke veroudering onderhevig zijn. Antonio onderging een intensieve detoxkuur en herstelde gelukkig, maar hield er wel een blijvende achteruitgang van zijn korte termijn geheugen aan over. Paddenstoelen moeten binnen maximaal 2 dagen na aankoop worden geketen en mogen nooit in een vochtige omgeving worden bewaard. Als u paddenstoelen heeft gekocht en ze niet meteen gaat gebruiken, vries ze dan in nadat ze schoongemaakt en gedroogd zijn, maar laat ze nooit langer dan 40 uur in de koelkast staan. En denk niet dat alleen ouderen kwetsbaar zijn. Lisbeth, 36, winkelierster uit Amsterdam, zorgde voor haar 8-jarige kleindochter toen beiden in het ziekenhuis belanden. Lisbeth had de gewoonte om op zondag grote hoeveelheden rijst te koken en die de hele week in de koelkast te bewaren. Ze warmde elke dag porties op voor zichzelf en haar kleindochter, die elke dag bij haar at. Op woensdag eet ze allebei rijst die al 3 dagen in de koelkast stond. Een paar uur later begonnen zowel kleindochter als oma hevig te braken en bloedverlies te hebben met diarree. Wat er gebeurde was een explosieve vermeerdering van de bacterie Bacillus cereus, die zich specifiek ontwikkelt in slecht bewaarde rijst. Deze bacterie produceert 2 verschillende toxinen, één die intens braken veroorzaakt en één die bloederige diarree veroorzaakt. Voor kinderen en ouderen kan deze vergiftiging dodelijk zijn door de snelle uitdroging. Lisbeth en haar kleindochter werden een week opgenomen voor intravenose hydratatie en antibiotica. De arts legde uit dat gekookte rijst een van de voedingsmiddelen is waarin gevaarlijke bacteriën zich het snelst ontwikkelen bij onjuiste bewaring. Rijst moet direct na de bereiding worden geketen of indien nodig, maximaal 40 uur in de koelkast worden bewaard en op hoge temperatuur worden opgewarmd. Lisbeth kookt nu dagelijks rijst en bewaart rijst is nooit langer dan een dag. Nu moet ik je vertellen over een geval dat mijn kijk op voedselconservering volledig heeft veranderd. Als je deze informatie die letterlijk levens kan redden, waardeert, abonneer je dan nu op het kanaal en activeer het belletje voor meldingen.
Ik deel deze echte verhalen omdat ik geloof dat medische kennis niet beperkt moet blijven tot de spreekkamer. Elke week deel ik nieuwe gevallen, wetenschappelijke verklaringen en praktische richtlijnen die jou en je gezin kunnen beschermen. Laat zulke informatie niet verloren gaan. Abonneer je nu en krijg toegang tot content die het verschil kan maken tussen gezondheid en ziekte. Pieter, menend per se middenthees. Jaar gepensioneerde bakker uit Rotterdam, was dol op honing. Hij kocht grote potten en bewaarde ze in de koelkast in de veronderstelling dat de honing zo langer zou meegaan. Pieter at dagelijks honing bij het ontbijt en voor het slapen gaan, altijd koud, rechtstreeks uit de koelkast. Wat hij zich niet realiseerde was dat hij iets potentieel dodelijk at. Na 8 maanden deze routine te hebben gevolgd, begon Pieter last te krijgen van extreme zwakte, wazigzien en slikproblemen. Aanvankelijk vermoeden de artsen en beroerte, maar de neurologische onderzoeken waren normaal. Pas toen een ervaren arts gedetailleerd naar zijn voeding vroeg, werd de oorzaak ontdekt. Honing kan wanneer hij lange tijd bij lage temperaturen wordt bewaard, slapende sporen van Clostridium botulinum ontwikkelen of reactiveren. Bij jonge gezonde volwassenen is dit zelden een probleem, maar bij mensen ouder dan 16 jaar, met een natuurlijk verminderd immuunsysteem, kunnen deze sporen zich in de darmen vermenigvuldigen en botulinetoxine produceren. Pieter ontwikkelde geleidelijk botulisme, een aandoening die progressieve verlamming en de dood door ademhalingsinsufficiëntie kan veroorzaken. De behandeling was complex en langdurig, met antitoxinen en intensieve zorg. Pieter herstelde, maar het duurde maanden voordat hij weer helemaal de oude was. Tegenwoordig weet hij dat honing op kamertemperatuur moet worden bewaard, op een droge en donkere plek. De koelkast is niet alleen onnodig voor honing, maar kan zelfs gevaarlijk zijn. Het verhaal van Margriet, 16 jaar gepensioneerde verpleegster uit Utrecht, schokte me. Margriet was altijd erg voorzichtig met haar voeding en volgde nauwgezet de aanwijzingen van de artsen om haar hypertensie onder controle te houden. Ze had de gewoonte om grote hoeveelheden bonen te koken en die tot een week in de koelkast te bewaren en dagelijks porties op te warmen. Ze vond dat ze zo praktisch en zuinig was. 5 maanden lang hield ze deze routine vol. Op een vrijdag, nadat ze bonen had gegeten die al 6 dagen in de koelkast stonden, kreeg Margriet hevige buikpijn gevolgd door braken en onophoudelijke diarree. In het ziekenhuis toonden de onderzoeken iets alarmerends aan. Margriet had een ernstige darminfectie veroorzaakt door Clostridium perfringens, een bacterie die zich snel vermenigvuldigt in slecht bewaarde peulvruchten. Deze bacterie produceert toxinen die darmbuisnecrose veroorzaken, doves, de dood van de darmcellen. Voor mensen met hypertensie zoals Margriet, die al medicijnen gebruiken die de bloedsomloop beïnvloeden, kan deze aandoening snel leiden tot een septische shock. Margriet lag 3 weken in het ziekenhuis, onderging 2 operaties om necrotische delen van de darm te verwijderen, en heeft nu blijvende spijsverteringsproblemen. Gekookte bonen moeten binnen maximaal 2 dagen na de bereiding worden gegeten. Als u ze moet bewaren, moeten ze snel worden afgekoeld en in kleine bakjes worden bewaard om een vergelijkmatig opwarmen te vergemakkelijken. Warm bonen nooit gedeeltelijk op, ze moeten overal kokend heet zijn voordat ze worden gegeten. Margriet kookt nu kleine porties bonen en frietest, wat ze niet meteen gebruikt. Als je je afvraagt welke andere voedingsmiddelen je in gevaar kunnen brengen, blijf dan bij me. Pieter, 16 jaar gepensioneerd metselaar uit het binnenland van Limburg, verloor bijna zijn zicht door zoete aardappelen. Hij teelde zijn eigen zoete aardappelen, en na de oogst bewaarde hij grote hoeveelheden in de koelkast om gedurende de maand te consumeren. Pieter at bijna elke dag gekookte zoete aardappel tijdens het ontbijt en het avondeten. Na 2 maanden deze routine te hebben gevolgd, kreeg hij hevige hoofdpijn, wazig zicht en episodes van verwardheid. Zijn vrouw, bezorgd,
bracht hem naar de huisarts die hem doorverwees naar een specialist in Amsterdam. De onderzoeken toonden aan dat Pieter extreem hoge niveaus van oxalzuur in zijn bloed had en tekenen van nierbeschadiging. Zoete aardappelen ondergaan, wanneer ze lange tijd bij lage temperaturen worden bewaard, chemische veranderingen die hun oxalaatconcentratie drastisch verhogen. Voor mannen boven de 60 jaar, die al een natuurlijke aanleg hebben voor nierstenen, kan het regelmatig consumeren van slecht bewaarde zoete aardappelen een cascade van problemen veroorzaken, van nierstenen tot visusproblemen door afzetting van oxalaatkristallen. Pieter moest 2 weken aan hemodialyse om zijn bloed te reinigen en moet nu de rest van zijn leven een streng dieet volgen. Zoete aardappelen moeten op een geventileerde droge plaats en op kamertemperatuur worden bewaard. In de koelkast mogen ze maximaal 3 dagen blijven staan, en alleen nadat ze al gekookt zijn. Het laatste verhaal dat ik vandaag zal vertellen is misschien wel het meest schokkende van allemaal. Lisbeth, 70 jaar, gepensioneerde naaister uit Den Haag, stond in de familie bekend om haar heerlijke zelfgemaakte tomatensausen. Ze bereidde grote hoeveelheden en bewaarde ze in de koelkast in glazen potten om gedurende de maand te gebruiken. Lisbeth dacht slim te zijn door alles in 1 keer te bereiden. Wat ze niet wist, is dat ze de perfecte omstandigheden creëerde voor de ontwikkeling van een van de krachtigste toxines die de geneeskunde kent. Na 4 maanden regelmatig haar zelfgemaakte sausen te hebben geconsumeerd die tot 3 weken in de koelkast bewaard waren, begon Lisbeth ernstige neurologische symptomen te vertonen: moeite met spreken, slikken, de gezichts- en geleidelijk aan de arm- en beenspieren te controleren. De familie dacht aan een beroerte, maar de onderzoeken bevestigden dit niet. Er was een gedetailleerd onderzoek van een team infectiologen nodig om te ontdekken dat Lisbeth voedselvergiftiging door botulisme had opgelopen door het consumeren van slecht bewaarde sausen. Wat er gebeurde was dat de zelfgemaakte tomatensausen, vooral als ze knoflook, oienkruiden bevatten en lange tijd in luchtdichte containers in de koelkast worden bewaard, in anaerobe omgeving zonder zuurstof creëren die perfect is voor de ontwikkeling van Clostridium botulinum. Deze bacterie produceert het krachtigste toxine dat de mensheid kent. Slechts 1 nanogram kan een volwassene doden. Lisbeth lag 2 maanden op de intensieve care, ademde met apparatuur en deed er meer dan een jaar over om volledig te herstellen. Ze heeft nog steeds gevolgen voor haar fijne motoriek. Zelfgemaakte sausen moeten onmiddellijk na de bereiding worden geconsumeerd of indien nodig bewaard. Maximaal 2 dagen in de koelkast in containers die luchtdoorlatend zijn. Bewaar zelfgemaakte sausen nooit langer dan 24 uur in luchtdichte potten. Als u ze langer wilt bewaren, vries ze dan in kleine porties in. Nu u deze angstaanjagende verhalen kent, moet u begrijpen dat ons lichaam na de 60 jaar fundamentele veranderingen ondergaat die ons veel kwetsbaarder maken voor voedselvergiftiging. Onze productieve maagzuur neemt aanzienlijk af, waardoor onze eerste verdedigingslinie tegen bacteriën wordt verminderd. Onze lever verwerkt toxines langzamer, onze nieren filteren minder efficiënt, ons immuunsysteem reageert langzamer op bedreigingen. Dit betekent dat voedingsgewoonten die op 15-jarige leeftijd misschien onschadelijk waren, op 70-jarige leeftijd dodelijk kunnen zijn. Bespreek deze informatie met uw arts. Veel zorgverleners besteden niet de nodige aandacht aan de risico's van slechte voedselbewaring, maar nu weet u dat dit een bepalende factor kan zijn voor uw gezondheid en levensduur. Laat me u praktische en veilige richtlijnen die u onmiddellijk kunt implementeren. Ten eerste, stel de regel van de 2 dagen vast. Geen gekookt voedsel mag langer dan 2 dagen in de koelkast blijven staan, ongeacht het uiterlijk of de geur. Ten tweede, investeer in kleine containers om restjes in te bewaren. Hoe kleiner de portie,
hoe sneller deze gelijkmatig opwarmt bij het opwarmen. Ten derde, verwarm voedsel altijd tot het overal kookt, nooit alleen lauwwarm. Ten vierde, gebruik een culinair thermometer. Opgewarmd voedsel moet minstens 70 Celsius bereiken. Ten vijfde, als u twijfelt aan voedsel, gooi het dan zonder aarzelen weg. Uw gezondheid is meer waard dan het besparen van een paar euro. Sommige voedingsmiddelen mogen nooit in de koelkast worden bewaard. Honing dat gevaarlijke sporen kan ontwikkelen. Rauwe aardappelen die toxines produceren. Rijpe tomaten die hun beschermende eigenschappen verliezen. Verse champignons die besmettingen absorberen. Geschild eieren die snel giftig worden. In olie geknipte knoflook, wat een botulismebom is, en brood met vochtige vullingen die onzichtbare maar dodelijke schimmels ontwikkelen. Stel ook een streng schoonmaakschema voor de koelkast op. Haal minstens 1 keer per week alle voedingsmiddelen eruit. Was de planken met warm water en zuiveringszout en controleer de houdbaarheidsdata van alles. Houd de temperatuur van de koelkast tussen 1 en 4 graden Celsius. Hogere temperaturen bevorderen bacteriën. Lagere temperaturen kunnen de chemische samenstelling van voedingsmiddelen veranderen. Leer tekenen van bederf te herkennen die verder gaan dan het uiterlijk. Zoete geuren in voedingsmiddelen die geur niet zouden moeten hebben. Kleverige of visceuze texturen en elke verandering in de originele kleur. Dit kunnen tekenen zijn dat onzichtbare toxines zich al hebben gevormd. Voor familieleden van ouderen, wees waakzaam. Controleer regelmatig de koelkast van uw ouders of grootouders. Veel ouderen bewaren uit zuinigheid of oude gewoonten voedsel gedurende gevaarlijke periode. Bied hulp aan bij het boodschappen doen zodat ze in kleinere hoeveelheden kunnen kopen en verzeer. Voedingsmiddelen kunnen consumeren. Als u of iemand in uw familie symptomen zoals aanhoudende misselijkheid, diarree, braken, verwardheid, spierzwakte of neurologische problemen vertoont na het consumeren van voedsel dat in de koelkast is bewaard, zoek dan onmiddellijk medische hulp. Neem monsters van het verdachte voedsel mee voor analyse. Tijd is cruciaal bij voedselvergiftiging. Overweeg te investeren in apparaten die het dagelijks bereiden van kleine porties vergemakkelijken. Kleine snelkookpannen, compacte elektrische ovens, kleinere keukenmachine. Het gemak van dagelijks koken kan je leven redden. Houd altijd voedingsmiddelen in de koelkast die veilig zijn voor langdurige bewaring, en die kunnen dienen als basis voor snelle maaltijden. Harde kazen, natuurlijk, yoghurt, verse eieren om op het moment te koken. Bladgroenten die voor elk gebruik gewassen moeten worden, goed te bewaren. Fruit zoals appels en peren. Blijf jezelf scholen over voedselveiligheid. Bacteriën evolueren. Onze wetenschappelijke kennis vordert. In praktijken die we vroeger als veilig beschouwden, kunnen gevaarlijk blijken te zijn. Blijf op de hoogte via betrouwbare, van medische informatie. Onthoud, gezond ouder worden is kwestie van geluk, maar van kennis en zorg. Elke beslissing die we vandaag over onze voeding nemen, bepaalt onze levenskwaliteit van morgen. De verhalen die ik vandaag deelde zijn geen uitzonderingen. Ze zijn echte voorbeelden van hoe kleine fouten verwoestende gevolgen kunnen hebben. Uw koelkast moet uw bondgenoot zijn in het behoud van de gezondheid, geen bron van verborgen risico's. Met de alberzenen die ik heb gedeeld, bent u nu uitgerust met kennis die uw leven letterlijk kan redden. Implementeer deze veranderingen geleidelijk, maar implementeer ze. Praat met uw familie over deze informatie. Deel deze kennis met vrienden die ook op leeftijd zijn. Preventie is altijd beter en goedkoper dan behandeling. De dagen die u kunt verliezen met het implementeren van deze nieuwe gewoonten zijn onbeduidend in vergelijking met de maandenleden die u kunt voorkomen. Uw gezondheid is uw kostbaarste bezit.
Bescherm het met dezelfde zorg waarmee u een schat zou beschermen, want dat is het ook. Welke van deze informatie verbaasde u het meest? Uw ervaring kan anderen helpen dezelfde risico's te vermijden. En als deze video het leven heeft gered van iemand die u kent, deel hem dan zodat meer mensen toegang hebben tot informatie die het verschil maken tussen gezondheid en ziekte, tussen leven en dood.